Het preventief fouilleren in Vlissingen wordt met een half jaar verlengd. De maatregelen hebben geleid tot een beter veiligheidsgevoel bij inwoners. We hebben positieve reacties op de acties gehad. En verder in deze uitzending. Draai overdag je was, zegt Stedin. En sterrenchefs samen in één keuken. Goedenavond. Een groot deel van Vlissingen blijft nog zeker een half jaar een veiligheidsrisicogebied. Wat betekent dat de politie er preventief mag fouilleren. Een ingrijpende maatregel, maar niet voor niets. Vorig jaar was er natuurlijk een stevige aanleiding voor het instellen van een veiligheidsrisicogebied. Een aantal opeenvolgende schietincidenten op straat, deels in de openbare ruimte met gevaren voor omwonenden, voor jongeren op straat. We hebben gemerkt de afgelopen periode dat de maatregelen hebben geleid tot een beter veiligheidsgevoel bij inwoners. We hebben positieve reacties op de acties gehad. We hebben ook een flink aantal wapens gevonden en van de straat gehaald. Dus in die zin heeft het ook effect. We hebben gemeend dat het goed is nu de zomerperiode eraan komt om nog met 6 maanden te verlengen. Wat hebben jullie aangetroffen tijdens de controles het afgelopen half jaar? We hebben een aantal dingen aangetroffen, een aantal wapens, steekwapens, 3 vuurwapens en ook nog allerlei neveneffecten zoals drugs, dat soort zaken. Dus we hebben best veel verschillende dingen aangetroffen. De burgemeester is niet geschrokken van de vondsten, maar verbaast zich er wel over. We weten dat jongeren makkelijker een mes of een steekwapen meenemen tegenwoordig. Nederland is, hoe je het of went of keert, een relatief veilig land. Je hebt hier geen wapens nodig op straat, dus laat het alsjeblieft thuis. Aangeschoven is verslaggever Rick Bolt. Ja, Rick, de burgemeester is dus eigenlijk heel tevreden. Waarom dan toch verlengen? Nou, mensen voelen zich inderdaad veiliger in Vlissingen en de politie vindt de laatste tijd ook steeds minder wapens tijdens die controles. Maar dat is eigenlijk een beweging die wil de burgemeester vasthouden. En daarbij komt nog, de afgelopen tijd is natuurlijk herfst en winter geweest. Mensen hebben veel binnen gezeten en ja, straks komt de zomer eraan. Dan gaan mensen toch weer de straat op. Ja, en heeft de politie nou eigenlijk al een idee van wat er allemaal aan de hand was? De politie heeft onderzoek daarna gedaan en het blijkt uiteindelijk dat bij 10 van die 14 incidenten er sprake is van een ruzie tussen 2 groepen die een langlopend conflict uitvechten. En de politie maakt zich daarbij vooral zorgen over het feit dat de wapens echt heel makkelijk overgegeven worden van de ene persoon naar de andere persoon. Ja, en nou gaat dat preventief fouilleren langer duren. Wat vinden de Vlissingers daar zelf van? Nou, ze staan er best positief tegenover. Dat bleek wel toen wij vandaag de straat op gingen. Voelt u zich veilig in Vlissingen? Ja. Redelijk, ja. Ik ben wel echt een Vlissingse, dus ik heb niet zoveel last van. Maar ik kan me wel voorstellen dat als je af en toe goed om je heen kijkt, dat je denkt, oké. Ja, ik heb gelukkig nooit vervelende dingen meegemaakt, nee. Nu heeft de burgemeester vandaag besloten dat hij voorlopig nog een half jaar doorgaat met preventief fouilleren van mensen. Wat vind je daarvan? Ja, dat vind ik eigenlijk wel goed. Ik hoop dat het wel een beetje bijdraagt aan de veiligheid in Vlissingen. Ben jij wel eens gefouilleerd? Jawel, en toen die beneden ging vond ik dat ook niet heel fijn of zo. Een beetje ongemakkelijk als iemand aan je lichaam zomaar zit. Wat zou ik daarvan vinden als mij dat zou overkomen? Ik geloof dat ik daar dan toch niet zo blij mee zou zijn. Maar in sommige gevallen is het wel handig, denk ik. Nou hebben de burgemeester en de politie ook nog een oproep gedaan aan de inwoners van Vlissingen. Waar gaat dat over? Dat klopt. Zij merken dat de bereidheid om informatie te delen of een melding te doen van een incident in die wijken erg laag is. Terwijl ze zeggen, ja, juist de inwoners zijn de oren en de ogen voor ons. Dus zij roepen op om vooral als je informatie hebt dat te delen. En dat kan eventueel ook via Meld Misdaad Anoniem. Dankjewel, Rick. Bij een ongeluk in Kerkwerve vanmiddag is iemand om het leven gekomen. De bestuurder van een busje. Het busje is van de weg geraakt, tegen een boom gebotst en in een sloot beland. De identiteit van het slachtoffer is nog niet bekendgemaakt. Gebruik minder stroom tussen 4 uur 's middags en 9 uur 's avonds. Die dringende oproep doet netbeheerder Stedin. Ondanks dat er veel geld gestoken is in het verbeteren van het stroomnet, blijft het kwetsbaar. De risico's op storingen en stroomuitval blijven, vooral op Walcheren. Dat komt door het toerisme, maar ook door de eilandenstructuur. De oproep om tussen 4 en 9 spaarzaam te zijn met stroom gaat niet meer verdwijnen, zegt Stedin. Mensen zullen zich moeten aanpassen. Wasmachines overdag laten draaien bijvoorbeeld.
Overdag is het aangenaam met het zonnetje erbij, maar de nachten zijn nog koud. Toch houdt dat campingliefhebbers niet tegen, want er staan al volop campers en caravans in de provincie. In Köln ist Karneval und da ist total viel los und deswegen sind wir geflüchtet, um ein bisschen Ruhe zu haben. Wir lieben Wintercamping, weil, wie Sie sehen, gibt es hier trotz Winter wunderbare Sonne. Die Luft ist herrlich und die Natuur. Rond carnaval is het altijd, als het mooi weer is, dan is het altijd relatief druk eigenlijk. Je hebt altijd veel mensen die dan toch de rust opzoeken. Of die gewoon de vrije dagen die ze dan hebben benutten. En in de avond is het niet koud? Nein, hier ist nicht kalt. Wir haben ja eine Heizung. Hier gibt es Strom, sodass man also ein kleines Öfchen anmachen könnte. Wir haben eine Gasheizung. Das ist nicht kalt. Een lekkende tankwagen met LPG zorgt al de hele dag voor problemen op de Oude Rijksweg. Hij staat precies op de kruising met de afrit Kruiningen-Ierseke van de A58. Alles daaromheen is afgesloten, maar er is geen direct gevaar voor de omgeving. De tank moet worden leeggepompt door een gespecialiseerd bedrijf. 5 Zeeuwse sterrenchefs in 1 keuken in Katzand. Als dat geen uniek diner oplevert. De topkoks kookten samen in restaurant De Main om de onderlinge band te versterken. Maar niet alleen dat. De avond was ook bedoeld om bekender te worden bij de Belgen. Lol hebben en eten op topniveau maken. Dat deden de 5 Zeeuwse topchefs gisteravond in Katzand. Het was een idee van Dani Hoefnagels van restaurant De Main. Wij komen oorspronkelijk uit Brabant en we zijn hier naartoe verhuisd. En ons leek het wel leuk om een keer een groep mensen te verzamelen. Van mooie restaurants hier uit de omgeving om gewoon een leuke avond te hebben onderling. Nu 4 stuks, staat voor 20. Ja. Hoefnagels kookt sinds ongeveer een jaar in Zeeland. Voor hem is dit ook een mooie gelegenheid zijn collega's beter te leren kennen. Op zo'n dag moet je toch samenwerken en ik denk dat dat belangrijker is en steeds belangrijker aan het worden is. Dat je gewoon onderling elkaar steunt en goed samenwerkt met elkaar. Weet je wat het mooie aan zo'n avond is? Je bent samen, wij lopen de deur ook niet bij elkaar plat natuurlijk, we zien elkaar niet elke week. En je zit allemaal in diezelfde vijver en je hebt ook vaak dezelfde issues, maar ook dezelfde mooie dingen. En je streeft met z'n allen naar een mooi eindproduct. Maar liefst 15 gerechten werden er geserveerd. Iedere chef maakte er 3. Een zogenaamd 10 hands dinner organiseer je niet zomaar. Er zat ook een gedachte achter. Reclame maken voor de Belgische markt. Ik denk echt zeker 60% van de gasten is Vlaming. Die reizen graag. Zeker als het gaat om eten. En eten natuurlijk gewoon echt heel erg graag. Goede lunchcultuur. Dus ja, wij hebben wel echt, de Belgen wel echt nodig. Als je echt al deze talenten kan samenbrengen op 1 avond, dan toon je wel eigenlijk het beste wat Zeeland te bieden heeft. En ik ben ervan overtuigd dat dit ook wel wat exposure naar de buitenwereld zal hebben. De Belg Flip de Jager staat in de culinaire wereld bekend als foodie, influencer en hij eet gemiddeld jaarlijks bij 300 restaurants over de hele wereld. Hij is al lang fan van de Zeeuwse keuken. Ik vind dat Zeeland heel veel te bieden heeft. En dat was ook een beetje de bedoeling van met dit evenement. Eigenlijk Zeeland een beetje culinair ook in de picture te kunnen zetten. Dat zij zeker niet moeten onderdoen voor eigenlijk het talent die wij ook in Vlaanderen hebben. Maar Zeeland heeft wel heel mooie jonge talenten in momenteel. Hoe leuk de chefs het ook vonden, later deze week staan ze gewoon weer in hun eigen restaurants te koken. Het is de grootste carnavalsoptocht van de provincie, die in Glorianenland. Veel carnavalsvierders zullen inmiddels aan het eind van hun Latijn zijn. Die in Kloosterzande kunnen zich dat niet veroorloven. De afgelopen dagen stond grote delen van Zeeland weer in het teken van carnaval met diverse optochten. Zoals bijvoorbeeld in Peregat en Bertekoppenstad. Vandaag is het de beurt aan Kloosterzande, oftewel Glorianenland. Hier vindt sinds jaar en dag altijd de grootste optocht van Zeeland plaats. En dit jaar doen er zelfs meer loopgroepen mee dan in voorgaande jaren. Ik denk dat ook mensen die hier aan de kant staan, normaal gesproken, die denken, oh gaaf, gaan we ook een keer doen, gaan we ook meedoen. Dus ik denk dat dat wel
zo werkt. Dat iedereen denkt, oh, in Glorianenland willen we meerijden en meedoen. Misschien ook wel grote wagens kosten veel geld, veel tijd. Ik bouw deze wagen samen met mijn vader en met de jongens erbij. Ja, je steekt er gewoon gigantisch veel tijd in. Maar een loopgroep is wel iets makkelijker te realiseren, denk ik. Bent u met carnaval in uw nopjes? We zijn helemaal in onze nopjes met carnaval. En u deelt wat uit? Nopjes. Ik denk ook dat de jeugd goed mee begint te doen. Dus dat is gewoon heel leuk om te zien. Ook bij grotere bouwgroepen zie je vaak dat de kinderen erbij betrokken worden. Dus ik denk dat dat helemaal goed komt met carnaval hier in de regio. Waarom doet u mee als loopgroep? Dan hebben we geen uitstoot. De dag begon koud met mistbanken, maar de zon nam het al snel over. En zo werd het een aangename 9 tot 13 graden. Morgen opnieuw een zonnige dag en het wordt dan waarschijnlijk nog ietsjes warmer dan vandaag. Meer over het weer hoor je zo meteen van Jules. Dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond.